Wat doe je überhaupt in Grace? Zoeken, denk ik. Oh ja, studeren. Wat zijn de dingen die je het ergst missen uit Friesland? Oh, ik denk Fries praten met vreemde mensen. Een beetje de rust. Een stad is natuurlijk een stuk drukker dan Friesland natuurlijk. Of in ieder geval niet van het dorp waar je natuurlijk vandaan komt. Hier gebeurt altijd wel wat en daar is het s'avonds gewoon stil soms. Ja, wat ik heel erg heb is dat je in het dorp kent iedereen elkaar. Dus dan is het altijd zo gezellig. Want, nou ja, waar je ook heen gaat in het dorp, je komt altijd mensen tegen die je kent. En hier heb je dat niet. Ben je meer bijkomen dan? Om in Grace bij een Friese studentenvereniging te gaan? Toevallig via Instagram, denk ik, zeg het steen. En ik ben net wat meer naar je mensen kunnen leren. En toen kwam ik hier. Dan ben je toch een aantal die dus wel graag iets met je Friese identiteit wandelen, denk ik. En dat is wel mooi. Het is wel gezellig. Het viel eerst heel vreemd om Fries te praten in Grace, maar toch, ik ben statuus. Ja, klopt. En wat gebeurt er als Fries praten is, boeten deze kamer om? Sommige mensen zullen heel boos worden in Grace en sommige mensen vinden het wel mooi. Dus Maar het is ook wel fijn dat jullie gewoon net gezien. ja, dat is wel nice. Ik ben hier nu ongeveer 3 jaar hier in Grace. Ja. En Friesland is toch wel echt mijn thuisplakje weer, steeds. Elke keer als ik bij de Fries in kom, dan is het gewoon van, oh, ik ken weer even mezelf wezen. Als je me één ding meenemen mocht vanuit Friesland waar je hier rennen, wat zou het dan wezen? Superballen, goeie superbal. Hoe kent het natuurlijk? Gewoon de tentfeest naar. Een fles Berenburg. Ja, ik slip hier maar bij jongen. Vind ik wel mooi hier. En dat klopt het dan? Ja, dat klopt niet, maar je wordt terugblowen. Ja, die lezen hier al, hè? Die lezen al in Grace. Friese